Tijdens Monumentendag staan in Noordoost-Friesland weer tal monumenten open voor bezichtiging. Eén daarvan is Rijksmonument nummer 353642, beter bekend als het contributiehuisje in Kolmerpomp. Maar wat is eigenlijk een contributiehuisje? In Kolmerland wie in die tijd een eigen contributie wat het neemt Zeediken, Kolmerland en Nijkruisland. Dat wie het zeewerend wetterskip. Er moest geld uitgedrogen worden, want vanzelfs het keren van de zee, dat kost het geld. Zadwaande, contributiehoeske. Ja, dit hoeske hier nog wel wat meer functies. Het bestuur kwam daar binnen, dat houden daar zijn zittingen. En daar wil ik nog graag wat van zien dat we in het hoeske binnen. Daar kwamen ze echt wanneer het stormen. Wanneer de dik mogelijk in gevaar wijzen zou. Het contributiehoeske staat op een kruin van de zeedik. Dat is eigenlijk heel bijzonder. Er wint wel meer van dit soort wetterschepen, maar een dikshoeske. Maar die staat dan net boven op het dik. Want het mooie van dit contributiehoeske is dat men uit het hoeske wij de zee in de gaten houden koe. Aan de binnenkant van het dik, daar staat het dikopzichtershuis. Het is net een heel fraai hoeske, het ligt wel een soort woordhoeske, zo ik het zeggen. Maar een oeleboert en van alles. Maar dan ook staat een groot hok. Een houten hok, een mooi houten hok, dat er nog heel goed uitziet. En dat is het zeilhok. En waarom heet het dan zeilhok? Nou, het belangrijkste attribuut dat er weer, tenminste ik neem het belangrijkste, dat weer de dikzeil. Dus die lijn net opteert, maar die weer uithongen, die hongen een grote hekken. Die koen broekt worden, want dat weer de functie. Bij storm waar, als de dik echt beleefd is aan gevaar, dan kon het wijzen dat erop plakken begon aan te brozelen. Dan kon men er net maar even wat zon of klaai in smitten. Dat speelde toch direct weer voort. Nee, er was, op dat zwakke plak daar was een zeil oorheen gespand. Ja, we staan nu in het contributiehoeske. En zoals we zien kennen, hier is een schouw. En boven de schouw een wapen. We zien er in de ster van Kolmerland. Dit is het wapen, het staat eronder van Zeediken, Contributie, Kolmerland en Nijkruisland. We zijn wel wat grusker op dat het wapen hier nog zo mooi erin staat. En heel mooi is ook de wienroos, die zijn de zouder hier plakt is als het weer. Die is weer restaureerd, die is weer opmaken en die docht het ook weer, want die had een skof langs stikken geweest. Die wienroos, die maakt het mogelijk om hier binnen te zien in wat voor hoek uit de wien zit. Nou, die wienroos is verbonden met een wienvaan, die staat hier boven op het hoeske. Daar in een hoek daar zit een gries kastje. De binnenkant is reed. En wat is er bijzonder aan dat kastje? Als het dan wat langer doorheen de geerkomst, dan kwam het moment dat de romers op tafel kwamen. En dan kwamen die uit dat kastje. En uit het kastje kwamen ook de drankflessen en de sigaren. Het verhaal gaat dat er een van die boeren weer dit bijzonder graag een paar romers legen mocht. En die kwam je dan met hinder en wijn, of met een chaise of zo wat heen, een brikje. En dan hield er daar apart een heel oud hinder vastspand. Want dat hinder koe uit hem zelfs het paard naar huis waarom vinden. RTV